Kapitaalmarktrente op historisch dieptepunt. Minder dan 2%. Huh? Kapitaalmarktrente? Op de kapitaalmarkt worden waardepapieren van langlopend kapitaal verkocht. Dat zijn waardepapieren die staan voor kapitaal met een looptijd van meer dan 2 jaar. Zoals aandelen op de beurs of staatsleningen. Dit is het geld. Rente is de vergoeding voor geld dat uitgeleend wordt. Hoe lager het risico, hoe minder rente. De kapitaalmarktrente is dus de prijs van het geld op de kapitaalmarkt. De rente in Nederland is laag omdat beleggers uit allerlei landen veilige havens zoeken voor hun geld. Zij zien Nederland, ondanks de crisis, als veilige haven. In veilige havens is er weinig risico en dan is de rente dus laag. En dat is goed voor de overheid. Zij kunnen op deze manier goedkoop geld lenen. Maar het is niet goed voor Nederlanders met een spaarrekening. Ook voor pensioenfondsen en hypotheekverstrekkers is het niet goed. Zij ontvangen weinig rente en verdienen dus weinig.